Welkom mensen, it is the month of February. The month of February have mee te maken met a success, celebration and success. It is a positive month. This month bring financial wealth for some of you. Sommige van jullie maakt mensen dat had some sort of a problemen met je stier. Eindelijk de vergoeding wordt nou uitbetaald. Dus heel veel van jullie maakmensen gaat nou achterkomen. Iets over je huwelijk of iets over some sort of a contractual overeenkomst. Sommige van jullie maakmensen krijgen nou inzicht hierover. Fortune. En fortune is zoiets als geld, extra geld. Fortune kan dat dingen dat was genomen van jou worden teruggegeven. Dat soort van situatie. Problematische situatie. Waar daar is een advocaat. Een advocaat is hier. Een advocaat is, sommige van jullie hebben echt issues met de rechter, omdat we zien some sort of a rechtszaak. Dus ik kan scheiden van mensen, dat soort van situatie, waar er scheiden van mensen. Oké, de eerste week mensen komen achter wat een weeskalman heeft gedaan. Mensen recognize dat een weeskalman en een stiermaak of steenbok, een persoon, have iets gedaan en some sort of a contractual overeenkomst opgesteld dat is niet gebaseerd op feiten. Dus mensen nou recognize dat een weeskalman en een stiermaak of steenbok was niet goed bezig en have iets gedaan dat was niet door de bocht. En nou een groot onderzoek en some sort of legalities is nou hier gezet om een onderzoek te doen over some sort of a contractual overeenkomst dat is niet gebaseerd op feiten. Een weeskalman en zijn zaken of zijn vrouw wordt ingesteld en daar komt een groot onderzoek voor deze weeskalman en zijn bedrijven, omdat mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze weeskalman en had heel veel geheim surround zij en zijn familie, zijn bedrijven, some sort of a geheim van deze man. Deze man nou recognize dat hij Ram en zijn kreefvrouw kunnen some sort of a geheim gehouden, omdat de moon en voor heel veel van jullie 44 is de energy frequency voor jullie maakmensen. En het is een zeer positive timeline voor jullie maakmensen, omdat jullie maakmensen gaat nou achterkomen en recognize heel veel dingen, either over je vrienden en kennissen. Sommige van jullie vrienden en kennis gaat doorscheiden en heel veel data en informatie komt uit over deze mensen. En het is zoiets als wauw. Daar hadden wij geen inzicht en we hadden geen verstand van wat was aan de hand. Okay? Dan zien wij in de tweede week communicatie met een waterman. Oké. De waterman gaat nou recognize wat de stiermaker of steenbok heeft gedaan. Als een stiermaker of steenbok creëert some sort of a contractual overeenkomst om some sort of a new start te krijgen, dat was niet gebaseerd op feiten. Dus het is zoiets zo. De waterman nou is nou gaan op zoek, omdat de waterman nou komt achter dat zijn vrouw had samengewerkt met iemand anders om zijn fortune af te pakken. En deze waterman nou heeft bewijs. Okay? De waterman nou krijgt inzicht over some sort of a contract and recognize dat de contract was niet gebaseerd op feiten. Dus communicatie leven op waar een waterman is nou
op te komen. En dus waterman nou recognize dat mensen was zijn fortune aan het afpakken. Dat is een problematische situatie, want nou mensen gaan recognize dat een stiervrouw had ook samen gewerkt om deze persoon teken te werken. Dus ik kan, jullie maakmensen kunnen de situatie uitvinden. Jullie maakmensen kunnen recognize dat er was some sort of oneerlijkheid dat was creëerd. Jullie maakmensen krijgen inzicht en recognize wat was aan de hand. Maar jullie maakmensen dat hadden creëer some sort of a loophole. Dat is stier. En de stiermaker Zenbo gunnen waterman fortune afpakken. Het gaat niet lukken omdat nou, daar is data en informatie dat leven op. Dat een contractual overeenkomst is niet gebaseerd op feiten. In de derde week, some sort of a conflicts verandering voor een Leo in een corporation institution. En deze verandering voor deze Leo, de verandering van de Leo gaf jullie maakmensen een nieuw start, oké? Dus Saturn komt aan Leo weg te halen. En Leo dat wil some sort of a new start, gaat niet lukken. Mensen ook krijgen inzicht waarom er was een conflict tussen een Leo en een tweeling. Omdat mensen recognize wat is de conflict daar. En zoveel informatie is nou boven water gekomen. Dat mensen nou krijgen inzicht en recognize dat een groep van mensen had heel veel geheim. En this is now out. De geheim dat deze mensen had gehouden en wat deze mensen hebben gedaan, it is now out. Wow. Dus de laatste week some sort of a offer. Ik zie een stier. Recognize that some sort of a contract was niet goed opgesteld. En mensen nou recognize een stiervrouw nou krijgt inzicht en recognize dat some sort of a contract was niet gebaseerd op feiten. De opstelling van deze contracten laten zien dat daar is heel veel unused data en informatie. Dus some sort of a offer dat jullie mag kunnen op zoek om je familielid of zo te helpen of dat. Of jullie maken willen huis krijgen of zo. Mensen gaan nou diep in contractual overeenkomsten en recognize dat jullie mag either de informatie of documentatie dat je hebt of iemand hebt is niet gebaseerd op feiten. Sommige van jullie mag het apply of was open for some sort of a new start. Eind van de maand, sommige van jullie mag, als het heeft mee te maken met een huis of zo, het gaat niet lukken. Zoals als jullie maken met een huis, dat soort of situatie, dan gaat het niet lukken, omdat jullie mag is as if jullie mag wil een huis kopen of een huisuur of geef some soort van aanvragen voor een huis. Het gaat niet lukken, niet in de maand van februari, oké? Fortune komt terug omdat mensen gaan nou recognize wat de weeskaalman heeft gedaan. Communicatie met een waterman en een stier leven op heel veel informatie dat brengt some sort of a problematic situatie tot een einde en een oplossing komt waar mensen gaat nou recognize en zien hoe een Crave en een Leo had some sort of a new start gekregen. Verandering is hier voor een Leo omdat mensen recognize wat een Leo in de tweeling heeft gedaan. En Avocat is now onto a stiervrouw and recognize that a stiervrouw and her partner have created some sort of a disillusion.
And this is, so it says de rechter is onto een steervrouw en zijn partner en recognize. Dus wat sommige van jullie maken als je bent getrouwd met een steervrouw, je gaat scheiden en de advocaat gaat even iets uitvinden over deze steervrouw, om hoe deze steervrouw een nieuwe start uit kan krijgen. Ik ken een steermaker Stenbosch, whoever deze vrouw is, voor sommige van jullie, ik ken jullie maag jezelf. Dus als jullie maag jezelf zit in some soort van scheiding of some soort van rechtszaak. Heel veel data en informatie komt uit. Dus let me hier op. Dus ik zie dat is een scheiding wat de mensen gaat door en daar leven op heel veel informatie en data. Oké. Dan zien wij de energie van Jupiter en dit is zeer positief. Zeer positief voor zeer positief voor jullie maatmensen met rechtszaak met een stier rechtszaak waar soms zouden we uitbetaling of goeden je krijgt een goede uitspraak. Oké. Een werksituatie hoef je geen zorgen over een werksituatie omdat je hebt laten zien en lever op zoveel informatie geheim dat was gehouden door dat werksituatie. Daar is geen probleem in work en career. Oké. Als we bekijken in groeps van mensen, daar is soms soort van geheim. Mensen nou recognize wat ik crave heb gedaan. Mensen is nou van op de hoogte en krijgen inzicht en recognize dat ik crave heb iets gedaan dat was niet door de bocht. Een groep van mensen had soms soort van geheim teken een waterman en nou het is allemaal uit. Het is als if deze waterman nou recognize wat is gebeurd en nou het is allemaal uit. Communicatie, dat komt uit. Heel veel van jullie maakmensen moeten zorgen dat alle communicatie is tot de punt. Oké, dus je ziet de energie van de zware. Omdat data en informatie over zo'n soort van contractual overeenkomst is nou boven water gekomen en mensen recognize dat het was niet correct. Mensen recognize that there was some sort of an oneerlijke ontrek situatie dat was creëerd. Omdat nu heel veel informatie over een huis is nou boven water gekomen en mensen nou recognize dat there was some sort of a speling waar it is as if een groep van mensen had collaboreerd on the fortune of de omzet of de bezetting van een waterman weg te nemen. En het is zoiets als jullie maakmensen gaat even laat een waterman zien wat mensen was van plan. Dus het is een situatie dat jullie maakmensen kunnen beginnen te praten, maar ik heb een situatie waar jullie maakmensen is nou van op de hoogte en recognize that there was some sort of a contractual overeenkomst that was opgesteld that was niet gebaseerd op feiten. Dames en heren, this is a positive month. It's a successful month. Heel veel van jullie succes, heel veel van jullie kunnen weg. Heel veel van jullie kunnen genieten. Heel veel van jullie kunnen vragen om samen te gaan wonen. Dat soort van situatie. Heel veel van jullie gaat krijgen communicatie. Bedanken. Dat soort van dingen. En een positive maand toegediend. Dames en heren, ik ga namaste tot de volgende keer.